Goeien en van harte welkom bij het allerlaatste listloekersdebat voor de verkiezings van morgen. Friesland kiest, dat mij ze morgen, jaren ze op waar dat aan wijzen moet. Het is een bijzonder debat, want voor het eerst binnen alle 13 listloekers hier in Friesland bij elkaar. Ze gaan dadelijk met elkaar in debat op een fjouwertal thema's, verspraat hoe 2 uur die we voor jullie brengen zullen. En die debatten die zullen soms scherp wijzen, misschien zullen ze elkaar werkelijk in de bek hingen. We hopen het al. Fjouwermeesken hier achter de katheters en de reacties komen dan achter mij bij collega Andries Bakker. 4 onderwerpen dat we van jullie debatteren zullen. En het eerste onderwerp is de krimp. Krimp is het onderwerp dat heeg op de agenda van de politici staat. Na 2020 neemt de bevolking af en dat heeft grote gevolgen voor het platteland van Friesland. In Dwarpen komen huizen leeg te staan en dat heeft zelfs negatieve gevolgen. Dwarpen versuteri en voorzennings binnen net meer betaalbaar. In Noord-Eerst-Friesland binnen gevolgen van de krimp nou al te vernemen. De provinciale politiek moet de komende jaren beleid maken op dit thema. En de vraag is, hokkerkar wordt er makken? Want de aanpak van krimp kost het 10 miljoen in het jaar. Alle partijen erkennen het probleem. Maar wat doen ze eraan? En dat is de vraag, wat doen ze erom? GroenLinks, Ronald Groeneveld, de centrale as, de onlist van die Fjouwerbaansdiek, is de beste oplossing voor de krimp in zeker Noord-Eerst-Friesland. Nou, dat dacht ik dus net. Alsof asfalt krimp oplossen kan. Ik denk dat je investeren moet. Allereerst met de mensen uit het dorpen om de tafel. De mensen moeten erheen kennen en de wij komen kennen. Dat kan alleen maar Rodendiek. Dat kan alleen nog maar Rodendiek, maar dat hoeft net per vast een Fjouwerbaansdiek te wezen. Waarom moet het net een Fjouwerbaansdiek wezen? Waarom moet dat wol, zei Piet Adema? Nou, je moet in ieder geval zorgen dat met IPMV4 en Oerdewij het gebied waar die krimp zich manifesteert, dat die goed bereikbaar blijft. Het slechtste wat je het kennen is om de bereikbaarheid net op te lossen. Want bereikbaarheid is een drager voor ontwikkeling van het gebied. Dus de oplossing voor de krimp is de onlist in dit geval van de centrale as? Je moet altijd investeren in bereikbaarheid. Daar is een centrale as een oplossing voor. Daar is ik goed IPMV4 ik een oplossing voor. Voorzieningen komen straks volle meer op afstand. Dus je zult ik verzorgen moeten dat ik met IPMV4 goed bereikbaar blijft. Dat is ik een zorg. Dus hebben we de komende jaren mijn man in investeren moeten. En ik de bereikbaar is natuurlijk met de computer. ICT-verbindingen, goede glasverbindingen met jongeren, ouderen en ondernemers in het gebied. Ik heb het mee aan. Laten we het nog even hebben over het asfalt. Tom van Maurik van de VVD. Waarom is die centrale as nou zo'n goede oplossing? Die toch prachtig natuurgebied. Het is de aanronding van een discussie die 50 jaar wordt. Het tjent de leefbaarheid in het dorpen en dus ook de onttrekkelijkheid van die dorpen. Maar voortschrijdende inzet wil toch verzwaar je dat je steeds van het asfalt maar er net komen? Het jouwt het gebied economisch gewoon vol mee kansen en er wordt 4, 5 miljoen euro besteden om het loonskippelijk op een hele mooie manier in te passen. En wat dat betreft is de centrale as het grootste project wat Friesland ooit in eigen beheer uitvoert. Dat is een geweldig mooi project en dat moet zo rap mogelijk met het in uitvoering aan. Ja, wat kan je er nou op zin hebben? Nou, van alles. En dat is ook wat er uit onderzoek blikken docht. De cijfers waarop het bescheren is, daarvan wordt zijn, er is heel geen bereikbaarheidsprobleem. Er wordt ook zijn van, het bin maar schattingen, wat het economisch opleveren is. De verkeersveiligheid is net altijd tjenne met een Fjouwerbaansdiek. Dat kan ik heel best met een Tweebaansdiek met een groene tussenstrook. Dus in die zin, het is net nodig. Je moet wel zorgen voor de verhoging van de verkeersveiligheid in de dorpen. Maar dat ken ik op een andere manier. Ja, 50PLUS is een goed voorstander van deze Fjouwerbaansdiek. Nou, ik wil eigenlijk voorkomen dat we nou uitgebreid weer beton en asfalt hebben. Want het is natuurlijk dat vooral in het gebied met krimp de oude volgens het meest kwetsbaar wijze kennen. En als je ervan uitgaat dat de komende jaren meer dan de helft van de mensen sowieso boven de 50 is. En in de krimpgebieden waarschijnlijk nog wel meer. Dan vinden wij dat is hier een publiek die hem te geven. Dan vinden wij dat het vooral in krimpgebieden heel goed is om te investeren in de windverzendingen van mensen, zorg, algemene verzendingen. En dat je dan praat over een centrale as, dat is goed voor de werkgelegenheid daar. Maar wij vinden dat de bestaande partijen veel te weinig aandacht hebben voor de ouderijn. Ik altijd om werk giet, ik altijd om leven giet, ik altijd giet om zorg die ze gaan nodig hebben. Maar de centrale as zorgt er toch voor dat het verkeer uit de bebouwde kom helpen wordt. Van Huddegriep, van Burgum, van Veenwouden, van Damwouden. Meneer Waterlanden, dat is toch rioolsteeds zeker een investering. Daar waren heel soort oudere mensen. Ja, maar je moet er net denken dat als je zegt dat is een megaproject, dat je die dikte leest en dat probleem opgelost is. Nee. Ik denk dat je een hele hoop accent lezen moet. En misschien moet je dat wel eens economische droefveer zien in die omjouwing.
dat Noord-Eerst-Friesland en ik denk in orenpatten van Friesland, zeker maar de werkdeling mij aannemen, dat de steden het platteland ik daar leegloeken en dat je een hele hoop krimp krijgt en dan moet je het in die gebieden moet je het krek hebben van de Oude Rijn. Die moeten goed wenjen kennen en die moeten goed leven kennen. Maar dat betekent dus ook dat je investeren moet in levensloopbestendige wenningen, wat uiteindelijk langer wijnbloemen kennen om uit te worden, zeg maar. ICT-verschenningen, heel belangrijk denk ik. Wat mensen zwaar op afstand onbeen krijgen kennen. Ik denk dat je breder zijn, maar ik voor de Oude Rijn, want dat is daadwerkelijk wel een probleem. We vergriezen op het platteland, dus je moet echt goed omdenken aan de Oude Rijn. Had de ChristenUnie ik met dit soort verschenningen. Ja. En ICT loekt ook jonge ondernemers het platteland op, die er heel goed wenjen kunnen met hun gezin. En voor squallen moet je zien of je daar een slim vervoerssysteem of oplossen kunnen of oerblijven. Maar ik kan me vaststellen dat het je wel wat wurg is om op een dorp te wenjen. En kom met je been een dorp verderop naar squallen. Ja, en een hele centrale as, die Fjouwbaansdiek, net venedig. Nee, helemaal net. En je mensen die hun hele leven in het dorp hebben en die zorgen dat hun dorp verpietert, dan vinden wij dat we net oer die mensen praten moeten, maar mij die mensen praten moeten. Dat zei ik. Als je Ja. maar de meesten praten, dan zie je dat de meeste mensen van die centrale as binnen, volgens mij. Dat denk ik ook in het gebied. Nou, dat denk ik niet. Ik denk, je hebt jongen dat de gemeente de ondernemers faciliteert het brieven te sturen en advertenties te plaatsen. Dat is mij een doorn in het oog, moet ik eerlijk zeggen. Ja, Je zegt hetzelfde dat met het de type regering, van de centrale as in de streek kocht is? Nee, dat zie ik niet. Ik vind het alleen nog Ja, mevrouw Groeneveld. vreemd dat een gemeente die het zelf voorstander van is, zijn platform biedt voor ondernemers die te ver binnen. Dat kunnen ze zelf ook wel duidelijk maken. Weet je, Fjouwer list Lucas hier achter me en daar staat collega Andries Bakker bij. Ja, sommigen hebben de vinger al omheen. Ik herinner eerst even naar Jos van der Horst van de SP. Is die centrale as noodzakelijk om die krimp in Noord-Eerst-Friesland in te gaan, van der Horst? Nee, dat is beslist niet noodzakelijk, want de verkeersintensiteit neemt dus ook af door die krimp na 2020. Dat is 1. Ik hoor van Maurik zeggen dat die centrale as, die vierbaansweg, uitstekend inpasbaar is in het landschap. Nou, volgens de SP is de enige manier waarop het inpasbaar is als je een tunnel graaft tussen Nijega en Dokkum. Nou, dat wordt dus veel te duur. Waarom dus net? Hoe moet het dan? Nou, los de knelpunten op, meneer Van Maurik. Hè, en los de knelpunten op rond Damwoude, Hurke Riep, Veenwoorden en Burgum. Oké. Van Dellen? Ja. Je bent van Provinciaal Belang Friesland. Wijnachtig in Midselwier. Ja, klopt. Je moet er dus heel vaak tot het gebied heen. Je bent ervaringsdeskundige. Moet die centrale as te komen? Die moet zo gauw als mogelijk komen. Wij denken ik dat de discussie die 20 keer het worden had over ons studie van Noord-Oost-Friesland, dat het ik mij de oorzaak is van krimp. Mensen wil per vast een goede verbinding hebben naar huis, naar werk, werkverkeer stiert voorop. Die krimp die kan van een grutpaad oplost worden door die centrale as, die Fjouwbaansdiek, of moet er meer gebeuren? In principe ben we al te let. En we zoeken nou ook met de ontwikkeling van een centrale as, dat daaromheen ik wil gelijk niet creëerd worden zelf. Dus dat is een onlooking van de hele regio en dat maakt de regio sterk. Dus wij zijn ervan uitzoeken, maar een prachtig natuurgebied wat erachter leidt om een goede verbinding te hebben, een goede ondersteuning van Noord-Friesland, dat we daarmee winnen kunnen. Dat is een van de pluspunten van het gebied. In je eerste hebben we hier nou achter deze katheter, op deze tafel. Max Adema van de PVV. Jim standpunt Jeroen, hij nog nooit jaren kennen in de steden, want Jim zit er nog net in. Maar wat vind je hem ervan? Ik ken er heel duidelijk en helder over wezen. De PVV is ook voor de centrale as. Wij moeten zorgen dat Siets en Maaike gewoon trotuele lang komen kennen. Zal dat de krimp in? Ik denk het wel. Waarom? Nou ja, ontsluiting is heel belangrijk. Mevrouw van der Ree van D66. Ja, krimp hou je niet tegen natuurlijk. Dat is een demografische ontwikkeling, die is er. Maar je kunt daar wel op dingen zoals die digitale snelweg, heel wat beter dan een asfaltsnelweg, tegenover stellen. Ik ben kritisch op die centrale as, blijkbaar. Ja, zeker. Want een groene as is vitaal voor Friesland. Dat is natuurlijk de natuur en het groene uiterlijk en het landschap is. Stel je ervoor dan? Wat wil je als D66 dan graag? Wij zijn voor een goede verbinding, maar die kan je, net zoals GroenLinks net zegt, heel goed op een groene manier oplossen. Dus die hoeft niet per se 2 keer 2 baans te zijn. En een digitale snelweg maakt dat het niet alleen voor ouderen aantrekkelijk blijft om in die kleine dorpen te wonen, maar ook voor jongeren. En het ondernemerschap zal daardoor alleen maar groter worden. Ja, Van Dellen, heel wil je erop reageren? Prima idee. Nee, we hadden ik gewoon over de IMB4, goede voorwaarden daarvoor en voor het autoverkeer. Dat kan net over de digitale snelweg. Dat bestaat net. Dus als wij voorwaarden creëren zijn door een goede ondersteuning te maken van Noord-Friesland, is mijn betekent dat dat een
essentiële voorwaarde is om van mensen om te zeggen van ik wil me daar vestigen. Het is onttrekkelijk om een bedrijf daar te maken. En dan komt nummer 2 om een digitale ontsluiting te maken. Maar voorwaarde is om mensen daar in de regio te houden en daar vast te houden van de toekomst. Jij dat de menings ben je verdeeld? Waarom nou Erik? Ja, nou ja, Adema, als ik het zei hier, dan zult de politieke meerderheid in de steden, staat die nou is en Aasters misschien ik nog wel, voor die centrale aswijze. Maar komt die er daadwerkelijk? Want dat ik nou lees dat de procedurele bezwieren, de Raad van State op dit moment, die hele dik misschien wel zin houden kennen. Ja, mevrouw Groeneveld die wees er ik al op. We maar net weten dat als je landelijk een warme tapassen op het Noord-Nederland, dat bijvoorbeeld kniepenpunt Jouren, ik geen probleem is. En sinds dat maar eens zien al die vrienden niet een jaar stilstaan. Sinds dat maar eens zien al die mensen niet 200 ongemakken per jaar opredden. Maar dat is wel een argument dat broekt wordt. De noodzaak van die centrale as is nauwelijks ontoond. Precies. Er zijn verkeersknelpunten en ook veiligheidsknelpunten, dat erkennen wij ook. Om een aantal dorpen heen zal echt wat moeten gebeuren, maar dat hoeft niet op deze natuurverwoestende manier. En dan moet ik wel wat lachen als ik Provinciaal Belang Friesland hoor zeggen van ja, want dat prachtige natuurgebied wat erachter ligt. En dan ga je eerst dwars door het Ede natuurgebied heen. En dat daar dan 6 miljoen in geïnvesteerd wordt om het goed in te passen. Ja. Dat is dan op zijn minst. Sterker nog. De VVD hier te kijken hoe het grootste project dat in Friesland uitviert wordt. Zelf dan, die fjouwbaans die daar komen. Maar heeft dat kans verslagen in? Ja, dat denk ik wel. De manier waarop de provincie de vergunningen verlengd had, dat is voor het eerst echt door de geïnvesteerde toets bij de Hakom layout. Dat had alle toetsen terugstingen. Wat nou gebeurd is dat de investeerders zijn dat wij willen een jaar de tijd om advies in te winnen en om te zien van hoe gaan we precies met deze zaak om. Maar er is nog geen uitspraak ten gronde over wat zijn opiniën van de centrale as op het moment dat dat gebeurt. Dan kiest de provincie zien van wat kunnen we eventueel herstellen als de uitspraak slecht wezen zo. En dan kiest ik gewoon ik ding gelijk krijgen dat het met de haak om jou gebeurd is en de die kon wel lezen. Ja, we kennen Hege leegspringen, de chinstanders kennen Hege leegspringen in de centrale as, maar hij komt er gewoon. Nou ja, wij vinden ontsluiting, 50PLUS vindt de ontsluiting van Noord-Friesland heel belangrijk. Ja, dat vindt iedereen, maar de vraag is even hoe. Maar wel op een fatsoenlijk mogelijke manier. En nou we zeggen dat het bestuurlijk worden moet. En we moeten een karmaatje tussen aan de ene kant investeren in de sociale kant van Noord-Friesland. Dan besturen we lauwer op de ontsluiting dan dat we besturen op de sociale kant van Noord-Friesland. Maar ik zou de ene moet zeggen, Noord-Friesland had al 30, 40 jaar jocht op een goede ontsluiting. Als het layout zou komen, is er net komen. De centrale as zou de leefbaarheid verbeteren en zou het hele gebied ontsluiten. Betere economische perspectieven aan. Dat is gewoon een belofte onder het gebied. Ja. En die belofte mag gewoon inwilligd worden. Maar de instelling die meneer Waardman maakt, die is in de helemaal terugte. Op het moment dat je investeert in het gebied, terug ICT, terug goed IB4, terug goede verzendings en terug goede bereikbaarheid, dan zult het de sociale ontwikkeling van het gebied verder helpen. En dat had ik dus alles met sociaal beleid te maken. En ik even over landschappelijke inpassing. Daar heb ik ook nooit mee wrakselen hoe we daar omgaan in dat gebied. En het is net voor niks dat we zo'n miljoen extra investeren bij die wijk wat gaat om een goede landschappelijke inpassing. Dus daar hebben we ook rustig nooit voor stien. En er is een enorme kwaliteit juist op dat gebied maken. Maar de instelling die Adema suggereert en Van Maurik ek, dat als je net vaart deze centrale as binnen dat je dan niks willen, die gaat ik net op. Wij willen een ooralternatief, de kind volle greener en dat is echt nog een goedkoper. Ja, maar die zit net ter discussie op dit moment. Nee, dat klopt. Ja. En dat vind ik spietig, want dat hield hier een bestekkenkind in het sociale aspect. Want daar hebben we het nou net over. Maar je hebt die slag dus verlen. Maar de laat gewoon een steden besluit. Maar die conclusie nog Loeken? Nee, maar het is helemaal de vraag, vind ik, waar je beginnen. En als je zegt van, ik vind het een beetje simpel toch, als je zegt van, ligt de centrale as te delen en dan los je alle problemen daar wel op. Ik denk dat je van de andere kant beginnen moet. En tegelijkertijd zorgen we dat er een goede ontsluiting is. En of dat dan deze centrale as is, dat betwijfelen we. Oké. We litten de centrale as even voor wat er is. We gaan verder met het tweede thema. Dadelijk fjouwer vaske listloekers hier in dit verkiezingsdebat. En het tweede thema gaat over het nut van het provinciaal bestuur. Het lijkt erop dat de provinciale politiek net libbert bij de bevolking. Bij de laatste stedenverkiezings wie de opkomst in Friesland wel heeg. Maar uiteindelijk ging maar 54,1% van de mensen naar de stembus. Is de provincie net belangrijk genoeg? Of slag je de politici en bestuurders er net goed in om duidelijk te maken wat de provincie docht? De gemeentes worden de laatste jaren toch weer in dealing hield het grutter. En die trend lijkt de komende jaren terug te zetten. Zou het een oplossing wezen om de provincie op te doeken en het land te verpatsen in landsdealen?
is het net toeken dat de provincies Friesland, Greensland en Drenthe de lapen geersmieten en een noordelijk landsdeel vormen. Maar volle meer power richting landelijke oorhiet. Oorskoot is Vrienden Lofts, Partij van de Arbeid, Partij voor het Noorden en D66. Het zal het hebben over de rol van de provincie. We hebben een 54% opkomstpercentage. En oude steun hebben de krant en Omroep Friesland een enquête houden. En daaruit blijken dat er 54% van de Friesen, dus meer dan de helft, neutraal stiert of eigenlijk neert vindt van de provincie. Ja, Hans Konst van de Partij van de Arbeid, jou bent deputaire. Jou rieden eigenlijk elke dag, maar die het zingest houdt door de provincie heen. En meer de helft weten wat er gebeurt. Is het net triest, tragisch veel? Ja, nee, dan doen wij het, dan geldt het net goed. Het is, wat wij in slag moeten is om mensen tussen de eren te krijgen hoe belangrijk dat de provincie is. Maar dat doe je hem dus net. Hoe kan je hem dat de wol doen? Nou, wij doen gewoon dus de best. We doen aan Nijs, we hebben die pagina's in de kranten. We zorgen dat we op omroep, verder op het Nijs, dat we inzichtelijk maken wat wij doen. Maar je moet eerlijk wijzen, de gemeente is een volle onsprekender oerhiet. Het ik volle meer met mensen te maken, met sociale zaken, maar wolwijzen dan de provincie die het volle meer op de romte zit, op regionale economie. Het zijn allemaal wat onderwerpen die het verder bij mensen bijstaan. En ik denk dat dat verklaart dat mensen haar afvregen, waar stiert die provincie nou aan? Ja, Andries de Jong van de Partij van het Noorden, moeten we de provincie dus nog opheffen? Gelijk. Ja, hè? Ja, hoe maakt het even zo? De partij die shot geen enkel nut in het bestaan van de provincies. Die met gewoon fut. We moeten daar komen daar in een landsdeel. Een parel aan het water. Maar met Greensland het daar voor u sissen, kunnen we dat zelf net als Friesland gewoon? Wat zijn je? Moeten we dat in Mierskip doen? Kan Friesland net gewoon alleen nog dat... Nee, de schaal is visseliets. Wij zijn 600.000 mensen, wij meer kijken naar mensen. Wij zetten uzelf gigantisch op achterstaan om je saf te vechten. En 12 partijen, die zitten gewoon hier, behoud van Friesland. Nou, dan staan we dus gelijk al landsdierlijk op 1-0 achterstaan. Ja, die dus, stoken van Vrienden Lofts. Moeten we Friesland opheffen? Nee, nooit. Eigen identiteit is het wurg om voor te staan. En dat doen de meeste partijen dus hier. Maar die eigen identiteit die bloedt wel bestaan. Maar het probleem wat ik even mij wat Hans Konst zijn had, is dat hij onderwijs, sociale zaken, welzijn, nou al even bij de gemeenten onderscoot. Ja, en dan komt die gewoon bij gemeentes her. En bij gemeentes volle meer geld insteken dan de provincie. En wat gemeentes doen dat hartstikke goed. En dan jouwt het geen post, dat doe je wel vaker. Om te zeggen, die provincie moet een soort gemeente naast de gemeentes worden. Dat is naast de Noord werken. Gemeente en provincie vullen elkaar aan als het goed is. Elk op zijn eigen wijze. En er binnen peerterreinen waarop ze wat voor elkaar betekenen. Hoe zou de takkels van de provincie eruit zijn komen? De taak van de provincie is sterk in die dingen waar de provincie verstemt. En daarnaast de geren met gemeenten een aantal sociale opgaven, zoals krimp, oppakken gaan. Maar wij moeten dus vooral net bemoeien gaan met dingen die de gemeentes op dit moment hartstikke goed doen. Vind je ook, vrouw van de Ree van D66, wat consait? We moeten dus provincie een beetje veromhoudend opstellen? Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat het heel erg goed is dat er meer duidelijkheid komt en meer transparantie ook voor de burgers. Wat er nou precies, wat gemeenten nou precies doen en waar de provincie voor is. Ja, vind je ook schokkend die cijfers dat meer dan de helft van Friesland eigenlijk net weet van inwoners van Friesland wat een provincie doet? Dat is eigenlijk heel erg jammer. Ten meer omdat als je naar de toekomst kijkt, dan zijn provincies die worden eigenlijk alleen maar belangrijker. Of niet zozeer provincies als wel regio's. In Europa, in het Europa van de nabije toekomst en eigenlijk nu al is het zo dat er meer gelobbyd wordt in Brussel dan in Den Haag. En daar kan Friesland nog wel een schepje bovenop doen overigens. Ja, de Jong van Partij van het Noorden net een punt dat hij zei van we moeten maar eens treien oparbeiden om meer voest te krijgen in Brussel. Nee, natuurlijk niet, want dan stiert er nog verder van de burgers af. En als de provincie er net is voor de burgers, terwijl de problemen genoeg binnen. Het werkgelegenheidsbeleid, hup naar de gemeente daar, zonder extra geld, jeugdzorg op bezuinigen, dan is de provincie er net voor de mensen. En dat moet wel. Dus dat willen wij bij de provincie horen. De internet die overbrugt dat wel. Die sociale media en internet, die kunnen die burger heel dicht bij de oerhiet brengen. Dus dat is eigenlijk nergens voor nodig. Ja, je zit eigenlijk als enigste van met een noordelijk landsdeel komen. Daar ben je net volle partij. Iedereen zei van het maakt toch een sterk provincie Friesland blowen. Ja, klopt. Je steekt hartstikke ken dat dan net in jouw opzicht dat Friesland gewoon zelfstandig bloot en op die manier alles ervoor. Ja, maar als ik een noordelijk landsdeel, dan zie ik net Friesland opheffen. Natuurlijk niet.
Maar we hebben ooit ik zien dat er... Konst. Nee. Reageer daar eens even kwart op Konst. Had ik steeds een noordelijk landsdeel, dat is net Friesland opheffen. Wat je willen is gewoon Friesland van de kaart. Dan krijg je dan de drie noordelijke provincies. De Haardstad, Jos is in Drachten, maar dat is waanzin. Als die drie provincies bij elkaar komen, dan wordt Grens, wordt de Haardstad en de rest is Ommeland. Jouw perspectief is dat is de Ommeland. angst van de PvdA, dat is de angst van het CDA, dat is de angst van de ChristenUnie. Je bent precies wat jou willen. En je de bent mensen van benauwd jouw voor partij Grens. komen uit Grens, want daar komt de Partij voor het Noorden bij en die willen maar één ding. Ommeland, Gruttermatje. Daar steen je voor, joh. Daar zijn we de aansteven nog weer, man, op dit punt. Je reageert uit angst. Dat is jouw laatste woord. We zullen eens even jaren hoe de andere vier partijen niet achter mij stenen, maar eerlijk en maar Jeroen Tinken. Ja, want er zijn twee deputeren en die rieden inderdaad in die tjenste auto elke dag door de provincie, of misschien ik wel naar Den Haag om eens te heren wat er uit de vuur te slepen valt. Galema, laat ik eens bij jou beginnen van het CDA. Hoe verdrietelijk ben je dan als je inderdaad vertegenwoordiger van een bestuurslaag binnen die het net niet ken? Ja, dat is op zich is dat heel jammer. Van de andere kant kist ik constateren dat wij hebben andere taken en rollen dan gemeenten. Ja, dat is krijg al samen. Je hebt toch zo vreselijk je best om in het nijs te komen, om duidelijk te maken waar je hem door en je slag je er dus helemaal net in. Nou, helemaal net. Dat is ik net weer. Alle Friesen die weten dat... Meer dan de helft van de Friesen heeft geen idee wat je hem doet. Nee, daarom hebben we hier een mooi debat. Dus we hebben een mooie kans. Helpt dat? Ja, had ik bijvoorbeeld het project van de A-zoon bij Snits neem. Die hele omlezing. Dat is een project dat wie, wat het Riek dat waar moest, wie dat nooit op een hispel komen. En nou is het haast klaar. Dat is een geweldig mooi project. Integraal gebiedsproject. Mooi op het profiel van Snits. Werd een heel soort wenningen in één keer wanneer je op een vaarwet komen te lezen. Dus, en werd de ontsluiting van Snits en van de hele regio Machine is. De zegenrijke arbeid van de provincie, destil aan het Toering van de FNP, het ongetwijfeld maar eens wijzen. Toch zit er een zekere logica in het skaalvergrutsen van die drie noordelijke provincies begelijks, of een stukje Noord-Holland erbij, Grut-Friesland, Zuid-Elzinga, Leerst en om een duidelijker voestmaatje te kennen naar Den Haag, naar Brussel, naar Straatsburg. Ik wil eerst even zeggen dat de orenheld, die een heel soort van de provinciewet, dat FNP is binnen. Want die komen al hier van onderop. En die werd heel goed bij de provincie gesteerd. Ja. Die leven verder in hoop, dat snap ik wel. Maar nou even naar mijn vraag. Nou even naar die vraag. Ken je net volle beter een groter voestmaatje aan je maar geerwerkie en volle meer geerwerkie als nou al gebeurt? Nou, ik denk dat wij een hele grote voestmaatje kennen als wij een provincie plus krijgen. Als wij een sterke provincie krijgen. Die het goed weet wat er versteert en die het goed weet wat voor taken we hebben. En ik denk dat de essentie dan is taal en cultuur. Daar staan we voor, daar ben ik echt apart in. En als wij dat net zelf behartigen, dan zie ik net dat Grens dat beter doet. Als wij onder Den Haag zitten, dan ben we het ik net maar eens. Maar als we onder Grens zitten, denk ik dat het nog minder wordt. Leven DS Grenslander eigenlijk. Nou, zeg ze wat. Jeroen Groeneveld, je bent altijd wel van de internationale contacten. Ik landelijk zoek natuurlijk, dus ik met Grensland, ik met Drenthe. Dus eens zo'n grote noordelijke provincie, dat zou wel een goede zaak wezen? Nee, dat dacht ik net. Ik bedoel, omdat wij internationaal oriënteerd binnen heffen we Nederland ook net voor het dagelijks op natuurlijk. Nou, dat zou de volgende stap wezen kennen. Ja, nee, maar dat wordt alweer wel heel bot. Ik denk dat de mensen de provincie heel goed vinden kennen. Als er een afvaloven in Haas komt, zijn je mensen een burgerinitiatief in. Dus hoe woest het hè? Als er een die komt, weten de mensen de deputaire echt heel goed te vinden en UZEK. Dus in die zin denk ik van... Het valt wel een beetje staan met de belust niet van de Friesen bij de provincie. Is dat wat je beweren? Ja, en ik denk dat het de borgen net volle uitmaakt hokker oerhiet het is, als het maar gebeurt. Ja, altijd nog Grensland is of Friesland. Ja, nou, ik denk dat je toch wel een onderscheid meidje kennen. Ik denk dat wij als Friesland een culturele eenheid binnen het taaleenheid. Ja, dat moet zo blijven. Ja, absoluut. Dank u wel. Andries, kies toch nog eventjes verder Ja, met de... het woord cultuur valt een paar keer en dat is zelf een rol van de provincie. Ja. Culturele haardstad 2018, dat is een van de doelen van Friesland om dat te worden. Als we de stelling loslitten konst van de Partij van de Arbeid is de provincie net volle maar stokpaardjes dwaan. Welke principes van die enquête hebben in het oude ronde weekend is 90% voor. 18% neutraal, maar 61% is het idee om Friesland culturele haardstad te maken. Wat vind je ervan? Nou, misschien komt het wel heel veel bij die 54% die het net weet waar de provincie krijgt. Nou, ze zijn echt hè? Ja, ik denk dat als mensen vrezen en wat eerder dan krijgt culturele haardstad, dat mensen dat überhaupt nog net weten. En dus er is nog een hele hoop te winnen. Het is ik een van
In de komende jaren moeten wij het draagvlak dat voor culturele haardstad ik vergrutsen. En als u dat net slaagt, moeten we ermee ophouden. Is het zelfs ook, moeten we daarmee ophouden? Ze moeten die culturele headset gewoon net aan. Vrienden Loft is het chin. De basis van de cultuur over Rijnhoor is volle belangrijker. De PvdA hier de gedeputeerde cultuur. En ze winnen net dus toen Azoon en muziekcentrum erom. Hij werd hetzelfde riedeltje stoken. Ja, werd hetzelfde riedeltje. Die muziekskwam, dat is van gemeente. Ja, dat is duidelijk. Van mevrouw Van der Rey, wat vind jij daarvan? Nou, ik vind die culturele hoofdstad, dat plan is een heel goed idee. En helemaal met de kaalslag die er nu vanuit Den Haag plaatsvindt. Kost wel haast €500.000 rond 2018. Ja, dat is wel zo, maar het is ook doorgerekend dat dat geld oplevert. Niet alleen voor de Friese cultuur, maar ook voor kunst in het algemeen. En kunst en cultuur zijn wat mij betreft de basis van de samenleving. Daar zet je geen bijl in aan de wortel. En op het moment dat dat in Den Haag wel gebeurt, dan hebben wij als provincie daar een hele krachtige verantwoordelijkheid in te nemen. De Jong van Partij van het Noorden, wat is jouw mening over die culturele haardstad, die ambitie die de provincie heeft? Nou, die ambitie, daar is niks mis mee. Dat wat mij betreft... Je bent nou eens met konst, zeg maar. Nou, ik ben op alles net shin wat konst te bedden brengt. Natuurlijk niet. Wij maaien natuurlijk mooie dingen van Friesland best laten. Ik bedoel, ik zeg net dat wij Friesland verdrinken laten moeten. Nee, absoluut niet. Ik denk juist, als wij dat landsdeel terugzetten, dat Friesland volle sterker op de kaart komt. Maar het is daarbij... Konst is jouw binnen. Jouw partijgenoot Janne Wietske de Vries is cultuurdeputaire. Ja, zeker. Heel soort organisaties moeten natuurlijk beknibbelen. Er komen nog meer bezuinigingszones in Friesland. Ja, kan je daar wel erin komen dat mensen zeggen van die haast €500.000 om 2018, dat vinden we wijsmieten niet? Nee, dan op het ene keer is net wijsmieten, maar dat levert een hele hoop economie op. Zorgt door het oeral voor de Schelling budget. Aan de andere kant hebben wij aangenomen dat culturele haardstad net ten koste keert van de budgetten van de bestaande instellingen. Het kan best wijzen dat instellingen beknibbelen moeten, dat we bezuinigen moeten, want laten we heel eerlijk wijzen, wij moeten nooit 3 maart ik bezuinigen. Ja, helder. Ja. Ik mag het je beletten komst van dit eerste pad van dit verkiezingsdebat. Aansen, Joert en Heer, beven er maar pad 2, maar op een 2 thema's ontaast.